Cultuuragenda. Met Reinier Eggen. RTV Parkstad. 2 heren hebben we vandaag in de studio. En we laten ze zich eens even voorstellen. Van links naar rechts. Ja, goedenavond. Ik ben Patrick Sende en ik ben lid van Stichting Volkstoneel Kerkroo. Ik ben 46 en ik kom uit Kerkroo. En ik speel lekker gezellig met dit jaar. Allee, en dan even. Mark Charlier, ik ben voorzitter van het Volkstoneel Kerkroo. En ik hoef er net te spelen, maar ik wil kijken dat voor in het theater de stoel bezat krijgt. Ja, we willen dat net. Dat is zeer wichtig. Mark Charlier en Patrick Senden van Stichting Volkstoneel Kerkrade bij ons in de studio. En Mark, voor jou eens even door de historie van dat volkstoneel. Sinds wanneer besteedt het? Wie is het ontstaan? Vertel. Het volkstoneel besteedt vanaf 1990. In de mei is er Jo Piever, was best voor 2 jaar geleden voorzitter. Die is aangevangen met een nieuw initiatief, de Stichting Volkstoneel Kerkroo. En de wichtigste reden voor hem was om, wie moet ik dat schon zeggen, hoe er enorme vijver aan talent wat het in onze regio heeft die toneel kunnen spelen. Voor jede productie te kunnen zoeken, ik wil de beste speler erbij neerkrijgen. Ja, en in die ziet worden dat er heel veel. Heel erg veel. Ja. Zijn er ondertussen iets weniger, moet ik Jans eerlijk zien, maar we zijn nog immer een stiftung, dus als spelers zijn net mitglied van een verein, zoals dat bij andere toneelvereinen is. En dat geeft ons zagens de vrijheid om het te zoeken naar spelers die het beste passen bij de rol die voor in je dankerhand. Dus dat kan ook in de zin van een toneelverein, uit Zumpelveld, TOG bijvoorbeeld, of dat is Bochus. Ja. Maar het zie je overigens ook dat het streektheater in Heerlen ook zo werkt. Die zoeken ook. Dat doet bijvoorbeeld Patrick, hij had bij het streektheater een beetje door het Esther van ons deed bij het streektheater met. Dus dat is eigenlijk een manier van werken die de best of in een verein of te zeggen, ik ben een stichting en ik zoek me gewoon de lui erbij. Nou, ik moet wel zeggen, ik was dit dus net, maar dat was wel een geniaal idee van de Joop. Ja, absoluut. Dus er waren al voorloper of dong het streektheater dat in die tijd ook al? Nee, hoor. Nee, daar houden we die ook nog. Houden die nog de vaste speler, Johan, Mathieu Loop, Clement. Ja, kan me nog herinneren. Ja, dat is een stietje geleden, maar die houden inderdaad allemaal hun vaste speler. Ja, precies. Ja. En wat ze dan zien is dat het volkstoneel dan door de jaren hen ook stukken gespeeld had. Sowieso wordt het volkstoneel ook vrij uniek met is. We hadden nog nooit een reprise gespeeld. Met andere woorden, nog nooit een stuk teruggehaald. En zo net zo'n stuk wie hadden nog het Semmervrij van de Hans Stelsman. Wat doet dat ziet, wordt het 2e jaar van het volkstoneel. Ja. Het was een enorm succes, maar het is er nog nooit meer door ons gespeeld. Wel door andere vereinen, maar door ons en jij van net. Het eerste stuk wat ze zouden kunnen zeggen, de hand van reprise gespeeld, dat wordt het korte leven van Jan Willem. Dat wordt een kort stuk en dat jong over drugsverslaving. En dat is uiteindelijk is dat echt, dat is niet meer normaal, maar dat is over de 100 keer gespeeld. En niet alleen in het theater, maar ook in wirtschaft, op scholen. Het is echt waanzin. Het dus er zo het leerbaars in. Zeer indrukwekkend stuk, ja. En wat natuurlijk een bijzondere productie wordt. Het wordt in 2004 dat nu het Jorrel Duc wordt doen. En toen was het idee in eerste instantie om door een historische stoet te maken met alles gildes en zo en meer. Maar dat was een zeer kostspielige zaak. En toen hebben ze ondertussen wel geld opgehaald om het te doen. Alleen voor de opzog hadden ze te weinig geld. En toen hadden ze dat geld gestoken in een theaterproductie. De genaderijke Walram, een stuk wat in 1948 uitgeschreven is voor het Duc, wie de Willemien in Kerkroo bezocht wordt. Het Willemintje, ja. En dat is toen bewerkt door de Theo Passing. En die had het ook geregisseerd. En het volkstoneel had toen eigenlijk samen de productie door van Walram. Vanaf over de hingerij 1000 man op de tribune. Boesen bij Rolduc. Ja, waanzinnig. Moet je het weer zien weer? Het was fantastisch weer. Het was echt fantastisch weer. Ja, toen wordt het weer nog vaster wie nu was. Ja, kan ze zeggen. Ja, we gaan eens even bij Patrick langs en eens even kijken wat hij te vertellen heeft. Patrick, hoe ben jij in het toneelspelen gerold en verkennen ruig weer in het plaatwap?
Verkennen rustig in het plaatje, moet je zeker. Ja, wie ben ik eigenlijk bij de toneelverein gekomen bij het Volkstoneel natuurlijk. Ik had de jaren daarvoor ook al een marietje door met toneel. Wie ik op school zoals de Sjaak Vinders, dat we ook een leraar van mij. Daar had ik op de MLK gezeten. Daar doen we ook al die kleine musicaltjes heen en door. Dus ik hou het al een beetje in het bloed zitten. En ook natuurlijk in de familie. De oma zingen ze. Die hadden ook een theater gespeeld. En ja, op een moment ben ik naar de LTS gegaan. En dan had ik bij de Arno Dekkers in de klas gezeten. Arno Dekkers. Arno. En Jacques Vinders. En Jacques. Ja, de Jacques, hoor. Oh ja. Ja. En daar, op een moment zei er Arno van... Ja, liegt zich dat eens niks om theater te doen? Ik zei, nou, dat liegt me best wel eens leuk. We zeiden, want voor zulke nog en je ziet, dat waren 95, toen waren de flippo's nog. En die tute chips allemaal. De flippo's. En ze houden en nu ligt hij uit de tute chips de flippo's holden. Nou ja, ik zei niet wel best wel je het kon doen, maar du bist daar wel mijn zoon zaten, moeten we spelen. Maar eerst wat ik had dat ze auditie is doen. Dus ik had toen auditie moeten doen. Ik kreeg 3 bladjes heen geschikt in het blad. Nog nooit het bladje lezen, alleen maar je kan hem niet aan het leven. Ja. Dus ik denk, ik gun dat wel doen. Dus ik hou dat je leert, voor je naar een hoots. Ik weet het, Joods, we moeten op een hoots boven op de zolder. Jongen van dat doen. Dan stond het Arrie, dan stond je naar rennen. Nou ja, Jood, en je naar het dan maar aan het doen. En hoffen dat ze het dan ook nog werd. En ik hoorde er nog geworden ook nog. Ja, ik kijk het er zelf ook een beetje van op, maar ik vond het wel natuurlijk schön om dat te doen. Dus er moest een klein stukje, wat op 3 pagina's stond, moest je spelen. Ja, moet je spelen. En dat is de kop natuurlijk. Ja, ook nog eens. Ja. Ook nog nooitje door natuurlijk. Ja. Maar Jod, het jong me goed af. En ze worden zeer tevreden. En zo ben ik eigenlijk bij de Stichting Volkstoneel gekomen, ja. Op welke datums werd het stukje gespeeld? We spelen op de 2e, de 3e en de 4e november. Dus dat is niks maand. Donderdag, vrijdag en zaterdag. Ja, waar men zit anders. Normaal spelen we vrijdag, zaterdag, zondag. Ja. Dit jaar spelen we voor donderdag, vrijdag, zaterdag. En vervangen jij er over om 8 uur in het theater in Kergo in de Hub. PLT. PLT. Ja. Ja, en ik moet zeggen, voor vrouwen is enorm erop. Het is sowieso allemaal, weet je, voor hand natuurlijk in principe hand van maar 1 grote productie het jaar. En dat is dus nieuwjaarsproductie dan. En dat is toch jet waar we al in de mei met aanvangen te proeven. We proeven 2 keer de weg. En dan is het toch wel schön, wanneer het zo bij noen in die laatste week. Het werd van de eng zie je natuurlijk wel maar spannender. Maar van de ander zie je, het is wel schön, wanneer het langzaam je komen. Dat is de wet van nu moeten voor die bühne op. Dat, het zijn maar 14 dagen. Ja, het begint te kribbelen. Dus het werd ziet dat we kunnen je doen. Maar het kunt je ook. Ja. De klucht, de doldwaze klucht moet ik zeggen, Mark. Ja. Dat is eigenlijk echt wel witzig, want wanneer je kijkt in die 32 jaar speelt het volkstoneel eigenlijk van alles. Maar ze spelen comedie, ze spelen tragicomedie, maar een klucht. Ja, voor de lui die het net weer wisten, een klucht het gaat je het weer in jekkigheid dan wie in een comedie. En in tragicomedie moet er ook nog af en toe je het serieuze zie je. En verdunt het net tuks. En net omdat het... Omdat een klucht je makkelijk zou zien. Een klucht is een van de lastigste dingen om te doen, omdat het een enorme timing heeft. Want je kent dat waarschijnlijk wel 4 duren, een 3 duur. Je kunt aan een ritje, aan een roes, het lijkt aan een hanger, het lijkt aan een vuur. Alle dat soort dingen. En ja, wens door een seconde te spelen of een seconde te vroeg bent, werkt dit niet. Nee. Dus het is echt een enorm proces van proeven. En ja, door vier chapeau voor Patrick, die dit jaar de hoofdrol speelt, als dokter Vermeulen. Ja. Dokter Vermeulen. Dokter Vermeulen, ja. Nou, hij moet anders net wie een gewolde dokter was. Nee, maar dat is toch wel erg Hollands, wat Vermeulen. Dat is wel. Ja, voor spellenstukken, dat heet oorspronkelijk heet dat dubbel op. Het is van de Jean van Eert. Was het toneelmens uit Maastricht. En dat is door Maurice Henze in het Kerkgasplaat zat. En we hadden het toen je noemt dubbel op dat door Essen. En dit jaar hand voor een nieuwe regisseur, want 6 jaar lang hand voor de Stan Ras als regisseur. Je had en dit jaar hand voor de eerste keer door Quincy Grootjans. En door Quincy, Hoe moeten we hem van kennen trouwens? Door Quincy, dan kan ze van alles kennen. Op deze moment deed onder andere bij Boches, bij TOG, regisseren. Ja.
Hij deed een deel van de regie van Madame Cour, had hij daar. Hij speelt bij Donatus in Nut. Daar regisseert hij ook. Hij regisseert nog hoor je. Waar speelt en regisseert het niet? Dat is de vraag. Dat is de film op zijn nummer, geloof ik. En hij werkt ook nog bij het Jeugdtheater Laagland in Sittard. Dus ja, de jong eerlijk, de steed op en niet sloffen met theater. Ik hoor graag zeggen, daar had een passie gevonden. Waanzinnig. En daar hadden ze werk van je maken, denk ik. Of werkt het er even bij jou nog? Nee. Ja, bij theater in Sittard. Jeugdtheater. Oké. Ja. Het Laagland. Ja. Moet ik even denken. Dat zijn de opleidingen nummer, ja. Nou, dan moet ik voorstellen, dat was wie is dat nou? Een intendant voor het jeugdtheater. En dat is het jeugdtheater. Dus het is eigenlijk twee niveaus. Wie brengt ze de jeugd, cultuur en theater bij? Okay. Ja, dat kan ze in een opleiding zien. Ja. Dat is een interessant vak wat hij aan had. Ja, absoluut. Absoluut. Ja. Inhoudelijk een beetje over het stuk. Natuurlijk net alle graas voor de vis. Nee, dat mag stoelen, Patrick. Ik zal even iets vertellen over. Het speelt zich dit jaar af in een schoonheidskliniek, in de beauty- en health-kliniek van Kerkrade. En de directrice die is nogal een beetje vol van zichzelf. Ze had het nooit ontworpen, het SIP-methode. En dat gaat ze natuurlijk op de maat brengen. En daar komen natuurlijk vrouwen voorbij die dat natuurlijk willen proberen. Maar er is natuurlijk ook een dokter in het huis. En met hem hier natuurlijk een beetje scheef. Want die dat middel natuurlijk uitprobeert op een patiënt die daar is. En dan kunnen ze natuurlijk aan horen. Tijdens de behandeling hier natuurlijk het Jan scheef. Wat natuurlijk ook niet naar boete daaraf komen. Wat een groot schandaal voor Kerkrade zou zien. Met dat een roezerkeun. Natuurlijk. Ik wil nog niet weten wat de SIP-methode is. Of een SIP. Nee, dat moeten de lui maar komen kijken. Ja, dat moeten de lui sowieso komen kijken. Want dat kan ik natuurlijk ook niet vertellen. Nee. Maar u weet natuurlijk ook wie de vrouw lui zijn. Die willen dat allemaal hier uitproberen natuurlijk. En op een gegeven moment heet dat scheef bij die vrouw. En daar kunnen een ganse consternatie over hebben. Ja. En daarna, dan kunnen een tweelingbroer, de dokter Vermeulen natuurlijk. Die kunt daar ook nog eens voorbij. En dan is de chaos natuurlijk gans compleet. Ja, en wie dat je het aflopen, dat werd zo hilarisch dat... Zwillingboor. Maar je wilt komen kijken. Zwillingboor speelt twee rollen. Eén eigen zwilling aan vervangen. Ja, han van je vongen zelfs nog. Ja, het besteedt in Kerkrade zelfs nog. Ja. Eigen zwilling. Ja. Dus die is ja, maar dat kunt door die eiers niet zoeken. Een eigen zwilling. Een eigen zwilling. Ja, dan hand vervangen. Ja. En dan is de chaos natuurlijk compleet. En natuurlijk, er is een lieg in die kliniek. Maar... Ja, voor de rest... moeten ze hen met dat lief? Waar moeten ze er hen met? En dan... Ja, ik kan best maar jullie zelf er komen kijken. Want het is, voor het oes te leggen is het gewoon te hysterisch natuurlijk. Nou, ik moet al zeggen, ik ken me al een beetje erbij voorstellen. En niet zo zei als te lachen. Dat moet geweldig werden. Ja. We moeten jullie dus op donderdag, vrijdag of zaterdag naar het volkstoneel. Ik denk het wichtigste is dat ze nog eens een avondje een ongecompliceerde humor willen zien. Dat ze nog eens willen lachen. Dat is het schoonste wat is. De dag erna wakker willen worden met een beetje boegping van mijn jot, ik ga echt spierping van lachen. Dan, ik ga dat normaal heen. Wat je zegt, ik ga daar wat zo aan de boeg van. In de kaken. En dat ze er nou denken, nou die kliniek wel ik ook, joh. Ja. Dat is bezwievelig. Ja. Door de dokter Vermeulen wil ik natuurlijk ook eens in de heng met je nog. Ja, doe hoor. Nou, ik kan u vertellen, ik ga regelmatig wel eens naar een theaterstuk. En ik dacht nog een schoonheidskliniek. Ik denk, nee, dat helpt niet meer. Nee, dat helpt niet meer. Maar ik moet zeggen, op zo'n avond, in die stunde dat ze in dat stuk zit, best ze helemaal weg en helemaal in dat stuk. Ja. De zou je zijn voet, met die gaan ze heen gelassen. En de laagstieg en de avond helemaal in een deuk met een schöne pauze op tussendoor. Wat anders, dan is het net vol natuurlijk. Ja. Nee, dat is zo. Nee, en weet je, wat trouwens ook wel zeer bijzonder is, ik weet niet of de lui dat opvalt, maar het spelen nog maar weinig toneelvereinen met richtig decor. En dan had ik het echt over panelen, duren en dat soort dingen meer. Ja.
En dat had er je bent met te maken dat het Chief Bouwing decorgroepen meer. Bochus had nog een fantastische decorgroep overigens, maar vuur houden hem niet meer. Vuur hand hem niet meer. En vandaar dat voor de afgelopen jaren vooral ook veel met projecties gewerkt had. En dan kunt wat een tieg op de bühne te staan, maar richtig decor, dat is natuurlijk het anders. Ja. En nu, voor dit klucht houden we wel het decor nodig. En wat nu chic is, voor nu een jong, Robert Richter, die had zich erover ontfermd. En daar had je gezegd van, ik coördineer dat. En het fijne is met de partner van de Patrick en de lui van het volkstoneel, dus de speleren, die hadden ook metgewerkt aan het decor. Die hadden ook slot ze pinselen en zo. En ik vind dat, met ze wensen kijkt naar de groep, ja, dat mag natuurlijk als voorzitter, is dat echt jans erg chic om zo'n proces ook met te maken. Dan dat had ze bijvoorbeeld dingen bezig zijn. Nee, maar dan had ze op voorhang al teamwork. Ja, en dan ben je stolz op de groep wat ze neerzet. Ook waar niet alleen het stuk zelf, maar ook daarvoor het decor met z'n allen maken. En dat is gewoon fantastisch. En het Tietvult ziet ook erin zitten. En we hadden ook trouwens een geweldige cast ook waarom dit jaar. Daarvoor moet er ook al waarom komen kijken. En het werd schon gewoon. Wat, misschien moet nog zeggen we met dit. Ja, doe dat. Dan gaan we nu nog even doen. Westpelt, de Amor Charrier, het Esther Wetsels, het Nicole de Grootbos, de Max Charrier, Boukje Prekkarts, Patrick Sende, is dat? Ja. René van Champ en de Joran Balles, die spelen het stuk. Maar snapte toch gingen de bühne lu bezig zijn. Het Annette Diederen, Janine Vijgen, het Evelien Schieren. Ja, en voor het lid en geluid Sander Mesters, dat kan er eigenlijk Janne mee ordenen. En de Quincy Grootjans, ze mag het al in jouw banen leiden. Oh, nee, ik ben zelf een productieleider. Ja, en we hadden natuurlijk gewoon een geweldige productieleider. Ja, natuurlijk. Dat is toch heer Charlie hemzelf, natuurlijk. Ik hoor het zeggen. Ja. Dat houdt er nog niet ongeveer afgesproken. Want dat Patrick... dat volgde met... Nee, maar... Nee, maar het moet nog een zitter gekend worden. Natuurlijk. Het moet ook door dicht gezag werden. Ja, dit is niet alleen maar allemaal afkragen, maar het moet nog een zitter werden. Ere token, allemaal aan die medelieder, of nee, net medelieder, dat zijn het niet, maar. Nee, maar dat is wel een familie. De familie van de Stichting Volkstoneel Kerkgoor, een super voorstelling. Donderdag 2 november, vrijdag 3 november, zaterdag 4 november. Allemaal om 8 uur in het Parkstad Limburg Theater in Kerkrade. De Hub. Dus in de Hub, niet in Heerle, maar in de Hub. Ik krijg gewoon, dat is een beetje 3000%. En de laatste seconde, dat is even niet alert. Maar goed, maar het is allemaal begrepen. Dus in het PLT in Kerkrade, 2, 3, 4 november, alles om 8 uur. Op naar Stichting Volkstoneel met de doldwaze klucht dubbelop. Ik sta bedankt voor de komst naar de studio. Jothiem en alle spelers, toi op 2, 3 en 4 november. Adiewa. Jouw hit, jouw nieuws. RTV Parkstad.